Well, was that? So we're live. Oh, Welcome iedereen. Well, was that? yes, welcome. Current setup. Oh, niet save, hè? 21. Jot, load. Moment is free practice. Yes. Ja, dat is, we zijn het al een beetje aan het verfokken. Ver? Spectator password will be announced when server is live. Yes. I don't see a password. Waar staat Discord hier? Ik ben ook aan het zien. Maar ik zie niemand naar boven gescrolld. Dat is juist voor te zien wat de server Goed. is. Heb jij iets voor te schrijven, Christophe? Niet direct. Ja, jawel toch. Dus gewoon voor de baandrugs, hè? Ah, Om te zien hoe we die ja. dan overzetten mee naar de dingen en naar de race dingen. Yes. Er juist was het ook 22 graden, dus 25,6, 27 draai, 26 1, 27 1. 26, 1, 27. Ja. Dus dat was gewoon left, Left. right. Ja, left, right. Ja. Oh ja, spectator password will come. Hier hadden er al de whoops, hoor je dat fucking spectator password? There's a car approaching. Don't cross the white line. Let's get some heat into these brakes. Dat was al niet juist. P15. Ja, het begraven skyline. Die dingen in blauwe. Nee. Ja, het eigenlijk mijn skyline, maar omdat jij die PGM-file niet hebt, heb je toch niet mijn skyline. Huh? Ja, het is volledig carbon. Ah, dus dat. Oh, fucking hell, joh. All right, Nico. We need to watch the track limits. Oh man, ik had dat... Ja, zeg maar, het is de bedoeling dat we vandaag ons gewoon amuseren. Voor de rest, fuck it. Welk? Oh, maar ik was echt mij nog geen moeite om te doen. Oh, ja, nee. Ja, nee. Ik ga mijn eigen niet dik liggen maken. Ik ben af en vandaag, dan heb ik een af en die. Geet je een of, jongen, we zitten hier aan te kijken, jongen. Hey.
Fucking hell. Bam! Ze jongen, is dat, zie je dan de kwaliteit van mijn herkomen, jongen? Hemelest. Sowieso, hè. Ja, Weet zo, je, het is fucking de eerste race dat we doen. Dus we zien wel. Jot. Dat zie je wel. Oh ja, dat is juist een briefing will begin shortly. Ja, Zo al binnen is. 8 minuten. Binnen 8 minuten toch, ja. Ja. Zo hier al is 22 graden fast. Is goed, hè. Dat is goed, ai. We gaan hier wel. Ik hoop dat je gelijk hebt, Christophe. Welk? Ja. Met een dingen. Voor wie team kan, wie kan joinen, wie de server kan doen. Wat bedoel je? Ik weet niet, ik was even aan het zien hier naar dat stream gedoe, maar dat gaat hier precies allemaal in hakken en takken. Yeah. Nou, we hebben nog een paar minuten. Ik vind dat zo lastig, hè, man. Op het moment dat je door dat spel eruit klikt, kan ik niet op mijn computer niets anders doen. Ik kan mijn mouse niet gebruiken. Zeg jij toch? Allemaal, ja, allemaal waar. Dat kan. Hey? Ah, nee, dat was hier even, ik hoorde er niks van, stouw kant. Oh nee, ik had gemute. Ah, oké. Maar het is mijn laptop zo die dat gewoon niet kan volgen. Ah, oké. Want ik heb nou op mijn tv opgezet en het ziet er allemaal goed uit. Ja, mijn broer. Moeilijk. Ja. Godverdomme. Zeg dat dan, oh, is dat live? Is dat live? Kan ik wel volgen? Ja. Het is live en dan is het er niet. Ik heb 2 kijkers, hè. Dat is op mijn laptop en op mijn televisie, dus. Maar je moet gewoon opzoeken op Twitch, Fleming. En dan.
Discord. Oké. Voilà. Dus we moeten naar drivers briefing. Goed, Blij, tot ze bij. Ja, dat gaat hier nog leuk worden. Top 20 wijd, allemaal van een seconde van elkaar nog niet. Gaat mooi worden. Brrr. Het is koud hier. Whitehead check, Steve. Please put out the final warning. The driver's briefing is about to start. Certainly. Please confirm admins once all drivers are in the pits. Split 1, all drivers are in the pits. Thank you. Split 4, all drivers in the pits. Split 2, all drivers in the pits. I've got one driving still in split 3. Okay. Get them in the box. 10 seconds or DQ. No, he's missed the pits. He's gone straight on. Okay, DQ then. Done. Rip that team. So Played 2 everyone, good games. everyone, welcome to your first drivers briefing for season 2 of the SimGrid Endurance Cup. Just a few things to go over before our event starts today. We're currently in FP1, Free Practice 1. This session will end on the hour at 1 p.m. GMT or 2 p.m. CET when qualifying will begin. 20 minutes of qualifying. A reminder again, as always, that it is your own responsibility to make your own space on track. Please, we see a tendency at the moment for drivers to start trying to make their own space at the very end of the lap, causing really big traffic jams. This is going to be a real nightmare here at Barcelona, particularly with that very tight Sector 3
the hairpin and in particularly the chicane at the very end of the lap, please, we ask you to make space during the lap, not at the very end. We don't want to see teams queuing up, almost barely moving in that final sector. You should be making space throughout the lap so that then you can go through sector 3 almost as normal. Okay, so please bear that in mind. We'd expect you to be going slower during sector 1 and 2, so then you can pick up the pace towards the end of the lap rather than queuing and causing incidents at the final chicane. Also a reminder that during the qualifying, if you are receiving blue flags, whether this be because you are on an invalidated lap or an out lap, that you must be yielding to cars that are on flying laps. If you are blue flagged during qualifying and you're holding up cars that are on flying laps, you are liable to penalties for this. So make sure if you are blue flags that you're yielding to cars on the flying lap. Also a reminder that you are not to use return to garage when out on track. Return to garage can only be used if you're in the pit lane. If you were seen using return to garage when you're out on track, even if you're driving off into the gravel and stuff, you're not to use it. If you're seen using it and you're teleporting back to the garage, then you will not be allowed to leave the pit lane again. So please only use return to garage by driving back into the pit lane. You do have 5 tyre sets for this session, so you have 5 tyre sets in this server right now for FP1 and for qualifying. After this qualifying session is over, this server will close. There will then be a delay, some time while we make the entry lists. We have 4 splits that we need to make entry lists for, so this will take some time. We say that we aim to get the servers back up and running at 2:30 CET, 1:30 GMT, but it can take a little bit of time, so don't be alarmed if there's a bit of a delay getting the servers up. But you will then have another fresh set of 5 tyres for the race server. So you've got 5 for this session and qualifying, and then a new fresh 5 for FP2 and the race. That's cool, that's nice. Most importantly, when we go to our race server, is that driver 1, we specify that driver 1 should join the server first. Make sure that driver 1 is connected and fully in the game, fully in the server before any other member of the team even attempts to connect. If you want to be sure that you're doing everything right, you can also make sure that driver 1 joins the server and actually clicks drive and then have the teammates connect once that's done, if you really want to be sure that everything is done correctly. As I've done an announcement throughout the week and again already today, we've had numerous teams who have been asked again and again and again to come and practice to make sure that everything is okay with their registration, and this has not been done by several teams. So there is no patience for driver error today. If you join this server and one of your teammates joins too soon, so you have a driver offline error, tough luck, you're not starting the race. You've been told to get this right countless times. If you get it wrong, tough luck. Learn for next time. We have not got the patience to deal with these kind of problems anymore. So make sure that driver 1 connects first. Press drive if you want to be sure, and then you can tell your teammates to connect. For drivers 2, 3, and 4, if you have them, it does not matter what order they join in. By the way, only that driver 1 must connect first. We'll then have that second practice session. You are allowed to leave the pits and drive around. You have the tyre set to do so. The session will then be forwarded to the race session at 5 minutes to 3 CET, 5 minutes to 2 GMT, when the 5 minutes timer will count down for you to set up your car, with the formation lap starting on the hour 3 PM CET. Again, during the race, you must not use the return to garage function. There can be rare occasions where if you've got really severe damage and you're actually proving to be a danger on track, that you may be instructed by race control to use the function, but to only use the return to garage function if that is the case, if you are instructed by race control. If you have a disconnection, please tell the event admins in Discord, and if you are going to retire the car, please again tell the admins and tell the admins why you're going to retire the car. If you have an incident on track and you need to report another car,
then you can use the incident report form for your particular split found on Discord in the Endurance Cup Incident Reform channel. And also a reminder, please, that you are to have a little read through the rules. We do have a very detailed rule set here at the SimGrid, rules regarding blue flags, red flags, yellow flags, and various other things. So make sure you are all read through and familiar with those. Shouldn't be any need for a red flag today, we hope, but got 4 splits racing, so you know it's important that you understand those procedures just in case they come about, like they did at the Spa 24 hour, for example. That's all I have on my notes to go through today. So I'd like to thank you very much for all following the procedure and coming, or all apart from one team, following the procedure and coming into the pit lane and listening to the drivers' briefing. I won't take up any more of your time. So good luck to all the drivers taking part. We hope you have a great race. We're streaming split 1, so please no smash and crash at T1 or lap 1 or at all, ever, if you can. Thank you very much for your time. You may now leave this channel, and good luck to you all. Hello. Hello. Yo. Yes, yes, you heard me. Yes, yes. Die kerel was echt laat, jongen. Mijn microfoon, jongen. Mijn koptelefoon was echt laat. Dus ja, mij. Dat was nogal eens een briefing. Yes, yes. Zo grappig. Brrr, koud. Ik hoor dat zo op die Twitch TV. Ja, zo, ja. Jongen, ik doe mijn TD, ik heb al 2 paar sokken nog gedaan. Ja. Maar, Ik zit in het midden van die briefing, mijn broer zou ik bellen. ja, maar ja, onze dingen is toch gedisabled wanneer wij in die channel zitten. Wij kunnen daar niet klappen, dus. Ja, nee, man. Ja, die willen bellen via Discord. Ah, zo, ja. Ja, join, laat hem erbij joinen, hè. Ja, ik weet niet of het online is. Nou, dat is online. Hoe doe je dat nou weer? Maar... Ik weet het ook niet. Oh ja. Oh, hier, wacht even. Is dat niet add friends to DM? Ja, ik denk het. Of wij kunnen ook in die andere gaan, die group DM die wij daar nog hebben met draaien. Wij hebben er nog een met draaien daar. Ja. Anders joinen we dat, ja. Ja. Oké. Yes boy. Yes boy. Ja, en die is alweer al nieuw pakken waarschijnlijk. Ja, waarschijnlijk. Belt dat juist weer. Hier is ze. Hier is het laatste, godverdomme. Ja, ik hoorde al op Twitch al. Yes. Ja, wacht even. Flaming. Welk? Oh, het is nog 5 minuten. Ja. Ah ja, maar nog net shit. Ik kan mijn baan daarna allemaal niet naar de club doen, zo daarvoor. Dus. Ik heb wel de achterste rolbaar terug op 6 gezet. Dus. We shall see. Dat is toch een setup van... Toch de setup. Ja, maar wij hadden die van achter gisteren met dat kou weer. Toen was die track ook nog niet echt optimum. Hadden wij die van achter 1 op beneden gezet. Nu heb ik hem van achter 1 terug naar omhoog gezet. Full grip, full power. Full power. Yes. En hoe is het? Ça va. Oké, ja, ik was even... het is naar je Linux dat ik kan bellen zijn, ik moest toch wat instellen. Houd er rekening mee, baby. Je zit mee live op Twitch. Yes boy.
Ah, oké. Goed dat je dat erbij vermeldt. Ja, inderdaad. Dus daarmee dat ik het maar even zeg. Ja, Dat ik niet opdoet. Nee. Ik denk er ook niet altijd aan. Gisteren tijdens de livestream denk ik dat we hier de vloeken en beginnen doen. Dus ja, weet je. wow, vloeken, dat maakt mij allemaal niet uit. Ja. Dat maakt mij allemaal niet uit. Hoor ik allemaal goed? Mhm. Gemarcheerd Ja, allemaal? ja, ja. Hop. Oh, Ah, die wel, eerste monster is al op. dat nieuw moederbordje, het is nou geen spectaculair, maar het doet alles wat ik ervan moest doen. Maar dat moet Maar dan. dat moest doen, doe het alles goed. Mike, ik doe het goed. Dat was de bedoeling. Hè. Ja. 1,44 hier en dat gaat nog wat. Maar heb je al eens gezien, Jan? De top 20 pakt ongeveer, is een seconde van elkaar. Nou ja. Heb je dat niet gelezen in de Discord? Welk? Split 1 en 2, de top 45 was gesplitst. 0,3 seconden. Oh ja, 45 man op 0,5 seconden van elkaar. Hè. Maar die kereltjes met zijn regeltjes. Ja. Boterham. Ja, dat is een big event. Ja, maar waar het we aan meedoen, is hè. maar als je verkeerd joint, moeten die de server restarten voor dat terug te fixen. Dus die willen dat niet. Ai, weet je, anders. Die hameren er echt op van mannen, zie je dat gewoon in orde is, zie dat je dat goed vindt. Het. Dat we dat hier niet om de 5 botten niet moeten gaan herstarten, omdat Gullen dat niet fatsoenlijk doen. Dat snap ik wel. Ja, nee, dus in de loop van de week is dat echt verschillende keren vermeld geweest dat je dat moest oefenen. Doe je daarna niet, ja, dat is echt battelen, gewoon Yes. peggen. Oh ja, want er zijn 500 drivers en ja. En ze zeiden van 120 teams of zoiets hadden gewoon nog niet geoefend op die server. Dus ja, weet je. Ja, ik wist niet wat doen, ik dacht, als jij stuurde, ik dacht, het zal wat worden. Maar dat is wel een heel speciaal. Dat ik nazien, dat is een ding, een Nissan Skyline gemengd met een Ferrari. Ja, echt hè. Dat is special. Het is wel een unieke blend, moet ik zeggen. Ja, maar ze zijn al terug weg, ja. We zien het gewoon een baby dat ik hier heb staan. Ja, tuurlijk. Ja, ja. Voor ons altijd. Jo, ik dacht echt eens dat het zondag was, hè, man. Ik heb echt een zondaggevoel. Ja, ik heb dat ook. Ik eigenlijk niet. Ah ja, dat is juist. Logisch. Yes. Heb jij een richting aanwijzers geconfigureerd? Nope. Checker flags out. P41. Blijkbaar moeten ze dat doen. Fuck die shit, ik heb niet genoeg knoppen op die dingen staan, dus ik kan niet mijn dingen verneuken om... De pinker. Echt hè. En voor wat je er dan nodig? Als er een al lapt, wil te laten zien in welke richting dat je gaat. Die manier. Nee, dat is serieus business. Yes, Christophe, jongen. Zie maar eens, jongen. Tegenwoordig die picture-in-picture modus, dat is allemaal zo gemakkelijk, hè. Dat filmpjes, dat Twitch of YouTube. The pit exit's clear. Okay, Nico, we've got 19 minutes to set a lap. Allee, ja, gewoon al ik al, dat kon dat wel niet, dat wil ik niet. Ja, dat is Ze hebben nou weer door dat je moet zijn, hè. Yes. Maar ik moet eigenlijk wel even mee babbelen hoe lang het gaat. Ja, jongen, doe maar jongen. Hey, mij stoort dat niet zo. Ik weet niet zo waar het belang is dat de maat op zijn eigen moet concentreren, dus al zijn eigen op. Dat is qualifying nou. Yes, boy. Ga je dit ook in de auto gaan? Ik ja. Ja. Oh, mannetjes.
weet het, hè? Space creëren, White tijdens de flag. ronde en dan de laatste mini gas geven. Ja, maar ja. Oh man, dat was echt zo van, wat de fuck, hè. Moet ik mijn banen ook zien dat die warm blijven, hè, man. Ik heb al zo lang niet meer. There's a white flag. Dat leer je maar aan één iemand. Slow car ahead. Zie dat af, joh, achteraan, ja, ik zie dat met aan de view, hè. Dat is niet normaal, jongens. Ik vind de oppels achteraan. Ja, maar ja, je moet ik hier plots zijn mee, hoor. Hey. White flag, mate. Slow car ahead. Ja, dus. Oh, ik zie niks, hè. Geen stress. Ja, maar ja, mijn banen worden nog helemaal niet warm, hè, nou. Ten aanzien. Ja, ik zie dat niet. Jongens toch. Die zijn echt gewoon nog lichtblauw. Let's go. Oh, maar ik ben er even. Wat komt hier nou weer uit de pieter? Wat wil ik nou weer rijden, of wat? Ja, ik zit voor het moment niet meer in die server. We moeten maar hier nog maar qualify. Dat is niet meer. Het verlaat nog een beetje terug, dat is wel vol. Ja. Ja, maar dan worden we eigenlijk weer geen. Ah ja. Yes. Nee, niet die curb. Niet meer in de server. The leader's just done a 144.28. Ah. Track limits. This lap will be deleted. Afspringt, dat valt mijn beeld op van mijn PC. Ik heb dat een hier ook tijdens de race. Ik heb dat ook wel gezien. Dat is redelijk fucked up dan. Dan zie je even geen kleur. The leader has just done a 143.70. Oh, zelfs als dat juist op een rechtstuk. The leader has just done a 143.64. Oh, moet hier aan de kant. Oh mannen, come on, up, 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 up. The guy behind has just done a 7:14.3 seconds. B44. Redelijk goed weer gemaakt. Real life or in game? Ja. Ja, maar ja. Sector 1 is 1.2 off the pace. Oh, serieus. No. Sector 2 is 0.6 off the pace. The leader's just done a 143.64. Okay, Nico, we estimate you've got 5 minutes of fuel remaining. Waar zit die
blauwe 999. B38. Dat is wel vast te staan. Oh, maar die rapper is gelijk ik, hè. Ja, maar ja, gaan we er ook wel fijn. Je hebt geen blue flag, maar dat is helemaal niet hier. Car on the left. Clear on the left. Mijn play Oh, time. jongens toch. Vandaag wel 5 minuten in dat Zie je, nou houdt je mij hier weer uit. Fastest lap for Pavlovic, 143.55. Zie je, jongen, echt. Ja, dat is het. Heel mijn tijd kwijt. Flag ahead. Watch out. Nou, dan weet je Porsche video en je gaat dat door. Yes. White flag. Slow car ahead. Goh, mannetjes. The leader has just done a 143.37. Oh, ik moet toch zeker niet meedoen met deze, want ik vlieg binnen. Ja, dan moet je dat je in de game zit en dat is toch wel gewoon de groep en nou ook iets gedaan, dus de start van de race. Deze circuit gaan we na niet één keer doen zonder ideale lijn, die stond af. Ja. We gaan dat gewoon zo doen. Gisteren eigenlijk op Spa-Frank of zo. Wel, dat ging niet anders, want dat stond af in die server. B43. Geen probleem, maar voor Sector 3 is 1.3 off the pace. We're running on fumes, mate. In this lap, box this lap. Ja, is het eigenlijk gedaan. White flag, mate. Car ahead. Ja, dat is niet goed. Het is toch alleen bij remmen toch zeker? Ja, maar dat is eraf moet doen. Dat is eraf The leader has just done a 143.21. Sector 1 is 0.7 off the pace. Let's go, Nico! En hoeveel mensen zijn er nu in? 45. Otto's, hè, dus. En iedereen heeft minstens 2 tot 3 drivers. Yellow flag in sector 3. Zo. Ja, dat is redelijk big event. Ja, dat is redelijk goed. Hè. Guardian Sector 2 is 1.1 seconds off the pace. Een paar grote e-sports mannen en zo. Ook mee. Er is misschien ook iemand dat op YouTube aan het Guardian, sowieso. Oh ja, deze hier. Maar dat wordt een beetje druk. Well done, mate. Close to the best. Sector 3 is 1.1 seconds off the pace. 2 litres remaining. Your front brakes are getting a bit hot. Dat is wel een paar man gedisqualificeerd van de qualify. Echt? Yes. Ik heb daar ook gemist. Hoe je zeggen, rode post, dus ik kan dat toch Watch the wel- track limits, please, Nico. There's a white flag, 1 litre remaining. Het is natuurlijk wel netjes, hè. Dus ik weet het kunnen met spelletjes. Yes.
voorstellen dat we al niet op bijvolgen zijn, zeker. Ik weet niet of wat de laatste kant was. Dingen gewoon snagen, even opperstop concentreren. Oh nee, nee, helemaal niet met in de pit. Ah. Geen naf niet meer. Draaman. Zit jij aan het kijken? Draaman. What's your speed limit in the pits? Nog ik nog een goesting of niet? Nope. Ja. Doe het al. Ik wou het niet heftig zeggen. Ik ken oud, dus oude rondetijd zeggen. Guy behind has just done a 146.67. 43ste plaats, gewoon man. Dat kunnen we hier There's niet traffic hebben, hè. approaching. Watch your mirrors. Your brakes are cold. Be careful. Direct wijd gaan die zijn, hup. Dat doen we na alle post van de wereld. Correct, het is heel druk. Kijk, de motto echt. Ja, ik zal proberen zo wat plots te houden. Hè. Yellow flag, be careful. Die is in de muur gegaan. Allee, er wordt dan toch gecrashed in het spel. Oh, massa's, je zult dat ze behoren. Yellow flag ahead, be careful. Volgt de start van de race gewoon mee. Hoe dat wel zien. Hupsa. Nog jij begint speedflow met de race. Ik ben hier gewoon aan het qualifieren. Ja, nu wel hè, dat is weet. Dan moet ik eerst joinen. Dan de launch. Ik denk dat ik de start denk. Goed. Ik zie het als je iets minder op rijdt. Tot er van boven op dat feestje. Die is connected en die is op rijden. Oh. Ah, oké. Dat is allemaal beter hier, hè. Come on, let's go. Nou zijn we bezig. Ja, ik kon het gewoon eens meevolgen dat ik weet al hoe dat een beetje is. P44. Tijdens die practice draait de positie. Goed de basis, nooit niet begonnen aan dat ik de band ga omdat we worden gedisqualificeerd. Ja, dat is heel heftig. Chat tijdens de qualifying, tijdens de race gebruiken, penalty. Come on, niet. Ja. Let's go. Doe maar. Sector 1 is 0.6 off the pace. Ja, die pakken het serieus al. Dat is serieus. Yellow flag in sector 3. En als je bijvoorbeeld dat je aan het rijden bent, dan ramt er hier van de bal, kun je het vorm invullen. En dan review je dat achter de race en dan krijg je een penalty. The leader has just done a 143.18. Die wordt hard racen mag, maar moet je recht van de bal rammen. Landing validated. Go and validate this lap. Track limits. Ja, dan staat er hier een liner van de Rainmaster. Dan zie je mij betrokken in een mega crash. Wat ook in de wind van de zin. Nee. Het was allemaal al voor mij begonnen, het was een regen, dus op een remdouw dat ik niet in de ja. Mama, go. Komt er nou weer, just in de pit. Haha.
Nice man. Van Heugden. Dat is leuk hè. Zwak minder. Yes. Butten zelf voor mij. There's a white flag. Dat ik hem voorbij ga. Zeker dat een ronde achter ligt, als Audi in een lap. Die heeft de tijd op deze. Oh jongen. White flag. That's 5 minutes of fuel left. Come on jongen, hey. B39, sector 3 is 0.5 off the pace. Yes, qualifying is done by other people. Jongen, echt. Ja, niet altijd zat. Nee. Zeg ja, zeg dat is veel volgen. 5 uur. Sector 1 is 3.0 seconds off the pace. Car on the right. Clear on the right. Eigenlijk moeten we nou weer al een incident report rollen. Goed. Rotteldraad is White flag, mate. Slow car ahead. move inside. Yellow flag ahead. Watch out in front. Your lap time is invalidated. Please try to stay on the track. Alright, Nico, we need to watch these track limits. Dat wist ik. Maar ja, ik over die dingen ging wist ik het. Ja, fucking doen. Ja, dan mee. B40. We're running on fumes, mate. Eigen minuten met deze ronde. There's a white flag. Car ahead. White flag. Slow car ahead. Yellow flag ahead. Be careful. Slow car ahead. Lap invalidated. Ben je naar Return to Garage gedaan? Yep. Toch in de pit? Dat maakt toch niet uit wat je na nog uit de pit. Ai, in de pit of uit de pit. Het is ja, zoveel seconden. Zo.
Dat was een shitty qualifier. Ja. Echt jongen. Maar zijn er nu ook altijd 1,44 of zo? En hoeveel ben jij nu? 1,46 of zo. Ik zie dingen of hè? Ja, zeker. Toen staan wij hier. Oh, zo gewoon wacht. Los is. Ben ik zo lost. Ja, het is vooral mijn midden- en mijn eindsector. Dus 29,06. Ik doe hier 29,4 altijd, dat is al 4 tiendes. Ah, wel. Oh wel. Christophe gaat veel volk mogen inhalen. Ja, echt. Ja, je hebt me hier een goede ding voor de start, die eerste uur. Ja, dat was juist, dat was 4 uur zeker. Yes. Maar we willen dan niet pas om 3 uur? Ja, maar die moeten nou iets nog, ieders in de quali dingen zetten, in de, wat is het, race positions en zo. Ah ja, oké. Voilà. Dus nu wordt er eigenlijk een half uur niet geraced, eigenlijk. Yes. Oh. Dus ik kan eigenlijk mijn grief gaan halen. Jot. Ik was beneden vergeten. Voilà. En dan moeten we eigenlijk wachten tot die servers terug online zijn, of hè? Denk het, ja. Dat zal wel in een Discord komen, zo bij. Voilà. Hups, hè. Yes. Wat was dat? P40 of zo? Of P41? P40, denk Komt goed, ja. Ik zeg het, T1, jongen. Iedereen smasht er op elkaar, Christophe. Ik zou niet de brut erin vliegen. Nee, ik denk het ook niet. Want dat is het goed, hè. Met endurance, hè. Je moet zien dat we geen damage krijgen en dat we ons baanden een beetje gaan slagen. Dat gaat ook worden, denk ik, baanden. Ja. Maar, then again, alles is hier voor te leren. In Split 3, car 909, can you stop downloading torrents? Die is een ping, jongen. Die is een ping echt gigantisch hoor. Zalig. Ja, die had porno nodig deze avond zeker. Hè. Oh, dat kan. Dat kan. Ik heb nou nog nooit porno gedaan met torrents. Ik zou eigenlijk gewoon even tot lachen. Twitch TV. Oké. Ik kan een pisje doen en zo allemaal. Yes. Zeg, Christophe. Yes, nog altijd Twitch TV, hè. Ja, het gaat maar over een vapor, dus eigenlijk niet echt iets. Nee. Allee, sorry dat ik er nog eens over begin. Wat zou jij doen, jong? Op Ali, hè? Zat je met een ding, alles erop en eraan eigenlijk, met een, een vullingsdingetje. In ieder geval is 30 euro goedkoper. Echt dat die aan horen? Ja, maar ik weet niet hoe ik moet doen. Het al bestellen zonder een potje, zonder, noem het. Tank, ja, amai, ho. Zonder een tankje? Tankjes kun je hier kopen, hè? Dat is geen probleem. Hè? Ja, maar die tankjes zijn eigenlijk redelijk duur, die van Aspire. Ja. Verdomme, 36 euro. Kost te veel geld, dat weet ik. Verdomme, 36 euro. Shit, hoe is mijn batterie gesteld? Oh, daar kom ik wel toe. Ja, misschien moet ik nu die vapor kopen en dan, als dat allemaal goedgekeurd is binnen zoveel maanden, gewoon nog die vapor bestellen in China. Want dat echt dik in orde is, dan heb ik er wel 2. Hè.
Dat is de eerste in Denemarken bestellen. Het is dan niet met schild, dat is gemakkelijker voor terug op te sturen. Misschien leggen is ze die van China. Dat is waar. Het is wel de official, want je hebt blijkbaar ook veel namaak. Yes. En dat wil ik niet. Refresh list. Nog niks. Straks als Fokke ons vader belt met de dingen, dan heb ze. Ja, ik kan dat niet te veel. Ja, nee. Dat is zo raar, dat is zo patent, want je weet het eigenlijk niet. Ja. Ik probeer er ook wel rekening mee te houden. Ja, daar moet je eigenlijk gewoon rekening mee houden, want... Dat je hier live dingen op het internet zit te zeggen. Oh, ik kan straks nog eens een unlocken doen, denk ik. Yes, yes. Je kunt nu zelfs uw tiers nog één hoger. Dat is echt zot, jongen. Dan duur jij al... Zijn je al lang bezig. Yes. Zijn is curieus met een SA vandaag. Het is allemaal stijgen, denk ik. Nog 4 uur. Oh, wat is het hier? No messages. Oh, ik zal blij zijn dat ik binnenkort eens 2 weken thuis zit. Ja. Oei. Ik denk dat dat niet even gaat duren voordat die servers terug online komen. Wat denkt je dat? Ja, omdat ze juist in de Discord zeggen 5 voor 3, denk ik. Ah. Oh, zo. Nog even. Ja, jong. 4 splits met Alex 45 auto's. En dan moet ik ze eerst verbinden en dan pas dan drive. Oei. Dat is